broodjes. Er is een nieuwe burger op de markt. Ja, en niet zomaar een burger, een bolusburger. En het is natuurlijk tijd om die te gaan proeven. En dat doen we hier bij Broodjesbar Friso. Ja, het is dus een rundervlees, 100% rund hamburger in een bolusbrood eigenlijk. Daar doen we dan chellakaas op, gebakken uien en lekkere sla. En om het af te maken een beetje pittige samurai-saus. Het heeft dus wel de klassieke smaak van een bolus. Ja, je proeft wel bonussmaak, ja zeker. Ja. Dat is toch een hele bijzondere combinatie. Ja, zeker. Veel mensen die denken van, goh, ik weet niet wat ik moet voorstellen, maar bij de eerste hap zou je waarschijnlijk verbaasd zijn hoe lekker het kan zijn. Om het samen te eten, een beetje dat hartige van de kaas, het zoutige van het vlees, een beetje frisse sla erbij en dan een beetje pittige samurai-saus. En dan lekker de zoetigheid van de bolus. Ja, herkenbaar voor Zeeland eigenlijk. Ik denk dat het tijd is om te gaan bakken. Ja, we gaan het doen. We gaan eentje voor jullie maken. Nou, we hebben hier zo dan het brood, bolusbrood. Gaan we nu beleggen. Dan doen we een beetje samurai-saus overheen. Dan doen we een plakje kaas op de runderhamburger. Dan lekker smelten en dan is het bijna klaar. Dus het eindresultaat. De bolusburger uit Zeeland. Kijk. Dankjewel. Nou, ik ben benieuwd. Ja, dat is wel goed hoor. Ja, lekker. Je proeft die bolus ook gewoon heel goed. Dat is het grappige. En het plakt. Goed gekeurd.